Plus geeft meer. Glazen. Arla natuurlijke kwarkyoghurt. Yoghurt met 1/3 kwark. Zachter kan fruit niet terechtkomen. Erg lekker. Bij Plus krijgt hij altijd voordeel. Kippensoep, alle smaken, tweede halve prijs. Plus Coca-Cola. 4 flessen van 4,99. Plus geeft meer. Glazen. Zalmtoespetter, gerookte zalm, kappertjes en verkruimelde appeltine. Yum yum, yum, bon appétit. In het Haagse is een 6-delige serie van Max waarin we achter de schermen kijken van het Binnenhof. We zien niet alleen de belangrijke politieke kopstukken, maar ook kamerboders, schoonmakers, journalisten en kerstverse kamerleden.